We binnen op een vakantiepark in Rehel. Hier vinden we de familie Bijker. Hoi Noah, hoe is het met jou? Oh ja, dat is geweldig. Wist al ik later een hele grote voetballer? Of bist dan nou al gek op voetbal? Nee, dit diepte-interview met Jenoa Bijker willen we graag wat meer weten van Heid. Die krijgt waarom is van een Spaans avontuur. Het is daar nu 25 graden, zag ik toevallig vanochtend. Dus wat dat betreft, had ik beter misschien nog iets langer kunnen blijven. Bijker speelde het oranje seizoen voor Cadiz in de tweede Spaanse divisie. Hij had lange basisplak en maakt het één doelpunt. Of vindt de skierstjochter dat deze bal net hoe de lijn is. Maar Bijker had het naar het zin. Had een basisplak en past hem makkelijk aan. Desde november is para mí es bien. Spietig genoeg is de tweede seizoenshelte minder succesvol. Nou, het werkte allemaal iets anders dan hier. Het is, de trainer is uiteindelijk de grootste baas. Je hebt ook niet jongens die daar echt tegen ingaan als hij wat zegt. Terwijl ja, als je hier in Nederland is het heel vaak ja maar en waarom. En dat wordt daar niet gewaardeerd eigenlijk. En als jij denk ik aangeeft dat je weg wilt. Nood zijn vrouw voor de tweede keer zwanger is, wil de familie graag dichter bij Nederland wijnen. We zijn daar wel eens in het ziekenhuis geweest. Ja. Daar wil je niet liggen en zeker niet bevallen. Een van de eerste clubs die te meldt is KV Mechelen. Als je bekijkt de beelden, fanatieke supporters. En ja, ondanks dat ze gedegradeerd zijn, nu hebben ze wel een mooi sportief plan. Het stadion wordt nu verbouwd. De één tribune die mist nog. En die, als het goed is, in augustus is die af. Dus ja, het zag er allemaal wel heel goed uit. En ik had er een goed gevoel bij. En de trainer natuurlijk gesproken. En Nederlandse trainer. Dus wat dat betreft leek het gewoon heel positief. En dan hebben we gezegd, dan gaan we voor Mechelen. Bijker tekent een contract voor 3 hier in België. Als laatste, jouw wijdwoord aan Jenoa. Wat vindt hij eens van de nieuwe club van Sienheid?